Jouke Spoelstra levert zijn functie als wethouder bij de gemeente Achtkarspelen in en gaat aan de slag als burgemeester bij de Drentse gemeente Westerveld. Een avontuur dat er ook griezelig volle zin aan had. Het is voor mij nog heel ver zo, dus pas Justrian bekendmaken. En de installatie wordt nog inschatten op heel wij maaien in Westerveld. Dus dat is ongeveer de tijdspanne waar we nou tussen zitten. Het is wel een andere provincie, dus dat wordt al verhuisd, denk ik. Dat wordt zeker verhuisd. Dus als burgemeester ben ik verplicht om te verhuizen. En dat doe ik in die zin graag. Want ik vind helemaal als burgemeester dat ik onderdeel uitmaakt van de samenleving, van de dorpen. En altijd nog eens het sporten, mijn sportvereniging of die mensen naar squallen brengen. Het is gewoon belangrijk dat dat doet en dat ik de signalen krijg vanuit de inwoners. En dat mogelijk ik mij nemen kerst in het gemeentehuis. Spoelstra gaat Assen aan de slag in een gemeente met zo'n 20.000 inwoners. En wordt de opvolger van Riekes Jager, die met pensioen zal. Het zal voor hem net als een geheel onbekend terrein vielen, want nevens Spoelstra had de gemeente zijn soort raakvlakken. Ik heb een hele mooie plattelandsgemeente, een beetje vergelijkbaar met Achtkarspelen. Maar op toeristisch recreatief gebied nog iets meer in de plus. En de plattelandscultuur, de dorpen, het komstje, dat spreekt me ontzettend aan. Ik in Westerveld, ik in Achtkarspelen. Ja, en eigenlijk juist in heel Noord-Nederland, juist eigenlijk dezelfde soort raakvlakken. Had het nog gaat om wenningbouw, had het nog gaat om het verschenningenniveau of om IV4. Heel wat onder druk staat, dat is eigenlijk overal gelijk. En dat is eigenlijk hetgene wat mij triggert om ik in lokale bestuur ondergang te blijven. Omdat ik daadwerkelijk verschil te maken en concrete wijze van mensen. Oer 2 maanden gaat Spoelstra met alle verhuisdozen richting Drenthe. En die tijd hoopt er dat uit het CDA een nieuwe opvolger komt en dat er zijn stokje oerdragen kan. De illusie dat hij een bureau kind krijgt als wethouder is altijd een grote illusie. Dus er is altijd zaken die ik gewoon terugrennen. En toen wist ik vaak als gemeentebestuurder is ik het werk van de lange adem. En natuurlijk was het zo goed mogelijk, achterlid aan alle kanten. Maar ik had er ook vertrouwen in dat in ieder geval het CDA als een lokale partij ik zo snel mogelijk bij mijn nieuwe kandidaat komt die er ook weer goed inspringt. En het minstens zo goed doet als het ik dan zou.